een pakensisser van hem, die hier ruzie met haar paken. En die gooide mij keien hier de ruiten van hem in. En ze had iedere keer wat buurs op het hiem omdansen. Ze hier haar heid bij haar. Ja, ze wil ook of paken die woe hadden net inlet op de een of andere manier. En nou ja, ze hier dan de ruiten in gooit. En toen zei ze mevrouw, want ik haalde de eerste krant uit de brievenbus van joh, maar gauw weer in een huis gaan, want mijn paken had wapens. We hebben in oerleg met de officier van justitie, hebben mijn collega's contact zocht om via een arrestatieteam de wenning binnen te gaan. Want deze man wie bekend bij u. En ja, er wie ik het vermoeden dat er maar mogelijk meer wapens in de wenning hier. En hoe ze ik broeken? Hij wie zeker heel bedreigend en hij hier ik aankondigen om mensen deer te shirten en del te shirten. Dus dat wie voor u reden genoeg om de zaak heel serieus op te pakken. Om de stiensgeester zijn wenning net uitkomen vol, is het arrestatieteam binnen van en had de man oppakt. Hij is in de war en wordt onderzocht in de ambulance. De politie vindt in de wenning een luchtbuks. Joet is via de zacht naar mogelijk orenwapens. Het is net bekend dat hij ontroffen binnen. Het is net de eerste keer dat de 74-jarige man in aanraking komt met de politie. De dierenpolitie en de AID, die doet zijn werkje dan ik. En, dus het is altijd wel actie. Maar ja, je schrikken elke keer wel eens even weer als er weer politieauto's voor de deur staan. En als dat 1 keer gebeurt, dan, maar als het 4 of 5 keer gebeurt, ja, dan dat vind je net meer echt leuk. Dit soort dingen waren altijd voor onrust. En wie moet even zien hoe het nou verder komt. Maar als die onrust bloot, bij wijze van spreken, dan ben ik vanzelfsprekend van harte bereid om bij het dorp in gesprek te gaan. Maar wat belangrijker is dat nota er geen onrust west is. De buren die gaan nooit klagen, het dorp gaat nooit klagen, het dorpsbelang gaat nooit klagen. En dus wat dat betreft weer er blijkbaar geen aanleiding voor.